met de overgave van de onderdeelsvlag en het commando over de vijfde groep geleidewapens aan u terug. Hierbij neem ik het commando over de vijfde groep geleidewapens terug. Ist ausgefahren. Der Kommandeur zieht die Beine an und da haben sie es geschafft. Thank you.
Thank you.
kolonel Thees, chef van dienst, squadroncommandanten, mannen en vrouwen van de 50 groep geleide wapens, geachte genodigden en familieleden. Op 29 juni 1994 was de bevelhebber op Blomberg aanwezig om de 30 groep geleide wapens toen op te heffen. We zijn nu een jaar verder en het tijdstip is nu gekomen om nu de aanwezigheid van de laatste groep geleide wapens van de Koninklijke Luchtmacht in Duitsland definitief te beëindigen. Vanmiddag zal de bevelhebber hiertoe in Stolzenau aanwezig zijn. Ik hecht er veel waarde aan de squadrons separaat te deactiveren. Ze hebben een te mooie en te lange traditie. Mannen en vrouwen van het 324, 327, 501 en 503 squadron. Op 2 oktober 1963, een paar jaar geleden mag u wel zeggen, werd in El Paso in de Verenigde Staten het 324 en het 327 geleide wapensquadron opgericht. Samen met 326 en 328 vormden deze squadrons de derde groep geleide wapens. Op 1 mei 67 werd hier in Stolzenau het 500 squadron opgericht als alpha squadron van de nieuwe vijfde groep geleide wapens. En in diezelfde periode wordt de 501 en 502 squadron in Stolzenau opgericht. En uiteindelijk wordt 503 squadron op 13 mei 75 opgericht. Gedurende de gehele Koude Oorlog hebben u en uw voorgangers een belangrijk aandeel geleverd in de slagkracht, de gevechtskracht van de NAVO. Mede dankzij de vastbesloten houding van de NAVO en uw aandeel hierin kunnen wij thans spreken van een periode van zo'n 50 jaar vrede in West-Europa. Maar het vallen van de muur in 1989 vormde de aanleiding tot grote veranderingen in de structuur en de taakstelling van de gehele krijgsmacht. Er was immers geen aanleiding meer om een voorwaartse verdediging in stand te houden. Per slot van rekening waren Oost- en West-Duitsland verenigd en de landen aan de grenzen van het nieuwe Duitsland vormden niet meer die dreiging die er voorheen vanuit ging. De Nederlandse regering besloot daarom de groepen geleide wapens terug te halen naar Nederland. Kolonel Thees. Toen u in 1990 het commando van de 5e groep geleide wapens overnam van de kolonel Keizer, was reeds bekend dat de dagen van de 5e groep geleide wapens waren geteld. Al was nog niet precies bekend wanneer de groep zou worden opgeheven. Voordat het echter zover zou komen, kreeg u eerst te maken met het optreden van uw eenheid in Turkije tijdens de golfcrisis. U heeft daar met uw personeel een, mag ik wel zeggen, de standaard gezet. De uitstekende wijze waarop u samen met uw personeel in zeer korte tijd een operationele geleide wapeneenheid heeft neergezet, verdient nog steeds alle achting. En niet alleen in Nederland, ook ver daarbuiten is de naam van dit onderdeel bekend. Deze operatie vormde het begin van alle Reaction Force operaties welke de CLU sindsdien heeft uitgevoerd. Kolonel Thees, voor u zelf betekent deze functie de laatste operationele functie in uw actieve diensttijd. U zult nadat de werkzaamheden van uw opheffingscommando zijn afgerond met functioneel leeftijdsontslag gaan. Het is gebruikelijk dat mensen die de luchtmacht verlaten, op welke functie dan ook, dat die soms wat snel vergeten worden, want nieuwe komen in de plaats. Ik denk dat bij de kolonel Thees past, en mensen van de geleide wapens zullen dat hoop ik beamen, old soldiers never die, they just fade away. Kolonel Thees, tot u de ceremonie voortzetten. Troepencommandant, wilt u de chef van dienst en squadroncommandant laten uitreden? Chef van dienst en squadroncommandanten uitreden.
Rijn. Groet. Inhouding. Tap. Overlaats. Rust. Generaal. Mannen en vrouwen uit Blomberg en Stonsenau. Genodigden, familieleden die hier aanwezig zijn op deze middag hier in Blomberg, waar het einde gemarkeerd wordt, of in Stolzenau, waar het einde gemarkeerd wordt van de geschiedenis van de geleide wapens in Duitsland. Een episode is voorbij. Onze taak hier is volbracht. Het doek valt. We kunnen met opgeheven hoofd Duitsland verlaten als geleide wapeneenheden. Want we hebben in het verleden laten zien dat datgene waarvoor we waren aangesteld, dat we daar bereid voor waren en daartoe in staat voor waren. Ik wens u en allen die u lief zijn een goede toekomst toe. Ik ga nu over tot het desageren van de chef van dienst en de squadroncommandant. Kolonel, bij deze interactie druk in uw handen.
Goed. Kabel, 3 ererobbels.